Snoop Doggy Foundation eigenlijk aguardo criar aanjakinang, mais ou menos 6 luna. E goal eigenlijk de fundação tá para educar nossa comunidade com para dono de mascota responsável. E essa eigenlijk nós está por bedehasse door die 13 boeken educativa para nós muito não. Dus eigenlijk nossa parte como 2005 boeken na turma de basisschool, de derde klas. Então, sabe eigenlijk dat boek que guardo donando muito não, é boek que tem papiamento e holandês. E tem diferentes tips eigenlijk como para dono de mascota responsável, dus para não lagar boca choribacaia, para dar atenção, comida. E tendo na conta que tá fim de ano, então que hobby de nós gosta de tirar clapes, nós pensa que portanto é uma boa ideia também para lançar poster que não hobby tips, mas 5 tips onde que nós está informar a comunidade de Aruba para mané ter conta que boa mascota é temporada de clapes. Dus nós sabemos que 5 tips, de qual não tira clapes riba boa mascota. Percorrer para ter câmera onde que portava de acender rádio ou televisão para assim a boa mascota por baixo de um tique mais tranquilo. E de 3 está para ter boa mascota para ter microchip para por se acaso se boa perde boca chopa sa com para back e também para percorrer para boa dona a mascota pil. Nou, wij zeggen altijd, zorg dat je hond veilig is. Dus weet je, het kan best zijn dat een hond zich veilig buiten voelt, maar dan zorg dat hij niet weg kan lopen, dat hij in een veilige omgeving zit, afgesloten tuin. Ja, ik heb zelf 9 honden, of mijn man en ik hebben zelf 9 honden. Dus die zitten overal. Eén vindt het niet eng, de ander vindt het heel eng. Die ligt op bed in de airco met een lampje aan en muziek aan. Sommigen die willen bij ons op de bank zitten. Dus ja, wij zeggen ook altijd als een hond aandacht vraagt, geef hem dat. Straf hem ook niet als hij bang is. En als een hond weg wil duiken, weet je, dat hij zich wil verstoppen. Laat hem dat ook gewoon doen, laat hem met rust. En ja, dat is eigenlijk het enige wat we kunnen doen. En ja, je kan hem inderdaad iets kalmerends geven. Dat kan een pilletje zijn. Je hebt geurtjes die je in stopcontact kan stoppen. Je hebt halsbandjes die je om kan doen. Dus ja, ik heb een paar honden die reageren daar niet op. Dat helpt niks. Dus die laten we gewoon gaan. Ja. Ik weet bijvoorbeeld van Nine Lives. Die heeft heel veel katten natuurlijk in opvang. En deze dagen, dus tussen nu en 6 of 7 januari, zorgen ze dat alle katten bij een foster zitten. Dus dat er geen 1 kat buiten is in de kennel. Het is niet zozeer gevaarlijk, het geluid, maar ze schrikken er heel erg van. Kijk, wij weten natuurlijk dat deze dagen, er wordt vuurwerk verkocht. We weten dat we knallen kunnen verwachten. Maar een hond of een kat, maar ook vogels bijvoorbeeld, die weten dat niet. Dus in één keer, out of the blue, ontploft er iets en daar schrikken ze van. Hun gehoor is echt veel beter dan dat van ons. Hun neus ook, hun geur. Dus ja, zij kunnen zich daar eigenlijk niet op voorbereiden, omdat die knallen steeds onverwacht zijn. En niet alleen dat, er lopen ook veel honden gewoon buiten. Er wordt vuurwerk gegooid, niet specifiek naar een hond of kat. Maar een hond is ook wel nieuwsgierig, dus die gaat snuffelen. En we hebben in 2018 is dat geweest, heeft de hond van onze buren waarschijnlijk gesnuffeld aan een pagara of iets dergelijks, wat nog een beetje aan het smeulen was. En dat is ontploft in haar gezicht. En wij vonden haar met 2 ogen zo eruit. En ja, ze is blind. En ze is natuurlijk nu heel erg bang voor vuurwerk. Dus ze is nu veilig bij ons. We hebben haar geadopteerd, zeg maar. Maar ja, door haar is het besef nog meer dat we gewoon voorzichtig moeten zijn met onze huisdieren. En weet je, in general vindt geen 1 hond, kat, vogel dit leuk. En het is zeker niet onze intentie om het te stoppen. Want ik weet dat iedereen het natuurlijk heel leuk vindt om oud en nieuw te vieren. Maar we proberen eigenlijk gewoon de bevolking een beetje bewust te maken wat het met huisdieren en gewoon dieren in de natuur doet. De geur, het geluid. En ja, voor hun is dat niet altijd. Er zijn honden die het niet eng vinden, maar in general vinden de meeste honden en katten het gewoon niet zo echt leuk.